Het is toonsje, 4 maart. Dit is Bient. Mij Joen aan tafel. Programmamaker Annette Huisman had haar vastbieten in het Pien in de Holle dossier van De Rek in Haas. En Dirk de Lind, hij speelt de haardrol in de verfilming van de Anne Watman klassieker De Smeerlappen. En het indrukwekkende nieuwe theaterstuk Thuisfront is baseren op het wierbare verhaal van Tiertje Hospes. Dat is haast niet te bevatten hoe het er is. Hè? Op het moment dat er een auto vol met burgers de loft vliegt. En toch een bermboom, die eigenlijk voor jou luidt. Maar dat zijn eigenlijk burgerslachtoffers, maar bij. Ja, Tiertje, dat is jouw zoon, Marten. Ja, ja. Weet je nog je eigen eerste reactie toen je zoon vertelde dat hij het leger in wil? Nou, ik vond het verschrikkelijk. Ik dacht, nou, je bent dus altijd voorzichtig, had je vergeet. Altijd maar voorzichtig zitten en dan was het leger in. Omdat je weet dat die uitsturingen bij zit, dan gaat ze naar het front. Nou, dat was zatje strijdig. Oké, zit er aan verder hoor. Eerst heel wat oors, want hoe skeerlijk is de uitstoot van de afvaloven De Rek in Haas? Zwaagt het Big Leaks voor een hegere concentratie dioxine in de aaien van hobbyboeren. Programmamaker Annette Huisman peilde de menings en takken weekend is de documentaire te zien, de Frieslanddoc Dioxine in Haas. Meerte, witte en wantrouwen. Ja, Annette, er is in de oude jaren, denk ik, in de media een verskwarreld soort hoe zijn en verteld en hoe skreun. En waarom woest dan toch nog weer een documentaire hier maatje? Ja, inderdaad, ons archief stiet stiefvol alle liedse afleveringen van oor De Rek en de tjenstand in de afvaloven in Haas. Maar toen in 2013 een onderzoek kwam waaruit blikte dat de aaien van hobbyboeren versmargen weer met dioxine, toen dacht ik, dit is eigenlijk voor het eerst iets wat je beetpakken kunnen. Is helemaal net zijn dat dat van die afval overkomt. Maar ik moet dat proces van dat moment dus even wat langer de woest onderzoek je? Ja, ik moet het langer volgen. Wat gebeurt er nou met dat gegeven? En degene die dat uitzocht heeft, toxicoloog Abel Arkenbout, vond ik een nieuwsgierige man. En ik denk, die kan ik ze even volgen. Ja, maar die toxicoloog Abel Arkenbout, hè? Abel ja, Arkenbout. Mooi naam. Het is correct, Suske en Wiske. Maar die heeft ook volgen in deze documentaire. Ja. Ik heb het een beetje het idee dat die Haas er een beetje sad van binnen die hele discussie. Heeft dat gevoel, ik? Ja en nee. Ik denk dat het zo'n beetje heel is in de stad. Ik heb mensen op straat te vragen. En de helft zei ongeveer van, het zal mij wel door, het zal wel goed wezen. Maar de andere helft is juist nog steeds lieke veel als draai je verlien. En die zei, het doog net. En wij moeten de dingen hier net hebben. En ik wantrouw het als de best. Ja, we hebben die vraag om in je scène uit die documentaire te hellen, hè? Zullen we dit even de scène? Ja. Daar heb je, in de lobben. Dan zal ik die maar eventjes in een zakje. Ik heb wel, nee, ik bedoel dit ook. de lever. Ik heb daar wel zakjes, hier zo heb ik wel, hier zo. Door de verbranding worden er dioxines gevormd. Die worden er nu grotendeels uitgehaald. Maar bij storingen op die momenten, daar komen veel dioxines vrij. En vooral als er een bypass moet worden gedaan. Een bypass is dat dan de gasvolk niet door de filters gaat, maar direct in het luchtruim worden gestoten. En dan kan in een paar uur een dusdanige hoeveelheid dioxine in het luchtruim worden gestoten, wat vergelijkbaar is met de uitstoot van een heel jaar. Rozenburg lijkt me afgeschreven. Maar laat het dan in de rest van Nederland of in Friesland niet gebeuren. Ja, net waarom nou krijg ik dit fragment? Het ben ook straaien die ik ook op plakt. Ze zitten net in de film achter elkaar. Maar als je dat leest, is het natuurlijk mooi. Hij riet bij Rozenburg-Del. Nou ja, dat is de Maasvlakte en de Botlek. Daar is nog een en al uitstoot van gassen. Alles stiet er. En het bijzondere is, die man die komt daarbij. En die is vlechten daarbij naar Haas, van de kinderloft. En dan stiet daar die Rek. Dus, en hij is toxicoloog, dus hij is heel erg bebieten om dat uit te zieken. Ik vind het altijd interessant om te weten van waarom de gemeenschap wat is hun druw. En het is bij deze man gewoon heel helder. Ja, doet er nog wel gewoon een eiken te eten? Nou, een eiken van de hobbyboeren in Haas onkritisch zou ik net eten. Nee? Nee, dat doe ik niet. Nee. En hoe zocht er nou in De Rek aan? Want hij heeft beide kanten van het verhaal jet. Hoe zocht er nou oorstzien aan, of net? Het is dat als ik de tegenstanders jaar, dan hebben ze een goed verhaal. Er zijn heel veel dingen die net goed lieken, maar die afval over. Maar ik ben in die Rek geweest
En dan ren je door die fabriek en dan zie je dat de ene kant van de fabriek, dat is de oven. En de oren, dat is al je filter. Dat is een ongelooflijk systeem. En dan steek ik daarbij en dan denk ik, nou, dat heeft ze toch wel goed voor elkaar. En dat is Olje te zien in de documentaire die Takom Weekend, Takom Weekend snij van 4 woorden te zien is op Omroep Friesland. Dank voor die komst. Aansen in ons riegen oer Maaske grijdende ziektocht van deputaire Johannes Kramer. Maar eerst dit boek. De smeerlappen van Anne Watman veroorzaken in 1963 een protte opsquar in literair Friesland. En Joert wordt bekend dat het boek verfilmen wordt. En de grote vraag is dan vanzelfs, zal de verfilming lieke volle reuring opleveren als doe in 1963? En ik vraag het een van de hoofdrolspelers, Dirk de Lind. U kent het verhaal. Gaat de film de nodige reuring veroorzaken zoals het deed in 1963? Nou, dat weet ik niet. Het is natuurlijk een totale andere tijd. Het ligt er ook aan hoe het scenario wordt aangepast naar deze tijd. Want ik heb begrepen dat het dus naar deze tijd wordt gebracht. Maar kent u het boek? Nee, ik kende het boek niet. Nee, ik kende ook, moet ik toegeven, ook de schrijver niet. Dus, maar je hebt het wel gelezen nu intussen? Ja, natuurlijk, dat wel. Ja, ik zit er nu helemaal in. Ik heb me verbonden aan het project en ik ben vastberaden om het te gaan doen, die rol te gaan spelen in het Fries. Dus, ja, dat wordt nog wat, hè? Vooral in het Fries. Daar gaan we het straks nog eventjes over hebben. Maar u was gelijk u was gelijk enthousiast? Ik vond het een fantastisch boek, ja. Ik vond het als acteur ben je altijd op zoek naar nieuwe uitdagingen. En de vaderrol, die me dus is aangeboden, is nou niet bepaald een rol die me vaak wordt aangeboden, zo'n soort man. En het is juist de uitdaging. En dan komt nog eens een keer een extra uitdaging bij om het in het Fries te moeten gaan doen. Dat maakt het allemaal extra nieuwsgierig natuurlijk. Vanmiddag was de kick-off. Ja. Daar was ook Bouke Oldenhof. Hij gaat het script schrijven. Die was erbij aanwezig. Kunnen we even naar kijken. We gaan even zitten. Het gaat over een famke wat misschien net helemaal volwaardig is. En wat met haar huid libbet, haar huid is bot in haar teleurstelt. En zij krijgt contact met een stikmannige baggerders. En daar zucht ze een soort van waardering. En dat is een seksuele waardering. En daar smiet ze haar helemaal op. Maar uiteindelijk komt ze er net maar uit. Dat is het verhaal van de smeerlappen. Wat zo dierbaar is in het boek, wat misschien zou opvallen, we hebben de eerste lezing net, maar nou wel, is het langsme van dat famke naar een volwaardig leven. En naar jongens, naar man, maar ik gewoon naar een leven waarin ze meer te haar rug komt als het leven met haar huid wat ze nou heeft. Voor mij is het heel belangrijk om die Friese ziel echt te waarborgen in het verhaal, maar ik vind het ook belangrijk, en daarom is het misschien wel goed dat een buiten-Friese producent erbij komt, dat het ook buiten Friesland aanslaat. En dat wil ik bewaken. Ik wil dat de Fries er heel blij mee is, maar dat we hem ook kunnen vertonen straks in Sicilië. Ja, u gaat de rol van de vader van Eelkje spelen. Ja. Verheugt u zich daar eigenlijk een beetje op? Ja, zoals ik al zei, het is een uitdaging. En het is een man die totaal anders in elkaar zit dan ik zelf ben. En je wordt vaak als acteur gevraagd voor iets wat je al gedaan hebt. Als je dat goed gedaan hebt, word je weer in dezelfde soort rol gevraagd. En dit is iets wat ik nog niet echt eerder gedaan heb. Een man die zich emotioneel moeilijk kan uiten. Die gesloten is. Een zeer moeilijke relatie met zijn dochter. Heel erg eronder lijdt dat hij een dochter heeft en geen zoon. En uiteindelijk toch... dat opkomt voor zijn dochter, maar dat gaat allemaal erg moeizaam. En het is, u zei het net al, in het Fries. Ja. En dat wordt de grootste uitdaging, denk ik. Dat denk ik wel, ja. Want dit interview is niet voor niets nu in het Nederlands. Nee, zover ben ik nog niet. Maar ik heb wel veel Fries gehoord in mijn leven. Ik heb 23 jaar lang een boerderij gehad in Friesland. Vlakbij Nijbeets? Vlakbij Nijbeets, het buitengebied van Nijbeets. En ik heb daar 3,5 jaar gewoond. En vervolgens daarna heb ik eigenlijk ieder weekend en iedere schoolvakantie doorgebracht in Friesland. Maar nooit de neiging gevoeld of gehad om ook een stukje in het Fries te praten? Ja, nee. De buren zeiden tegen mij van, goh, wat heerlijk. Een Hollander die zich in Friesland gaat vestigen en dan ga je vast wel Fries spreken. En toen heb ik ongewild ze een beetje beledigd door te zeggen van, nou, ik ga liever mijn Frans ophalen. Ja. Maar daar bedoelde ik eigenlijk mee dat je moet niet proberen je moet ze kunnen verstaan. Vooral als je in Friesland woont. En dat heb ik geprobeerd om zo goed mogelijk een gesprek te kunnen volgen.
En het was ook wel zo dat als ik wist waar het om ging, dat ik wel het kon volgen. Net zoals jij toen net vertelde over je onderwerp van die documentaire, kan ik het grotendeels wel volgen. Dus we zoeken nou de proef op de somdwang kennen en nou verder gaan in het Friesk. Ja, goed. Ja. Maar het is een... Ik zou het niet aangedurfd hebben, waar het niet dat ik een aantal jaar geleden een film in het Spaans gedaan heb. Ik spreek geen Spaans. En dat vond ik kijk, als je natuurlijk de taal niet spreekt, dan neem je een van de belangrijkste tools van een acteur weg. Maar dat is ook tot een goed einde gekomen. Het belangrijkste is dat je een goede voorbereidingstijd hebt. En je kan het niet alleen doen, je moet het doen met mensen die je helpen, met coach. Het is muzikaal, je moet veel luisteren, koptelefoon op. En je moet natuurlijk niet denken dat ik nu Fries ga leren. Ik moet die rol moet overtuigend je moet eigenlijk gewoon teksten uit de hollen leren. Precies, exact. Dus ik moet de hulp hebben van een goede coach. Die tekst moet van tevoren af zijn, dat het niet op het laatste moment veranderd wordt. En dan moet ik dus daar heel hard aan gaan werken. En daar heb ik wel absoluut de zin in, ja. En alle dagen dus naar Omroep Friesland. Ja, vanaf morgen, ja. Ja, joggen erbij. Ja, dat joggen erbij. Ja, maar dat speelt nou toch wel echt een rol van alle dagen ben je nou wel met dwamde al om die Friese taal jouw eigen te maken. Ja, en het is dus, ik ben er vanochtend voordat ik van huis ging in Amsterdam, ben ik erachter gekomen dat ik het gewoon op KPN kan ontvangen. Dus het begint morgen met iedere dag naar je programma luisteren en met mijn huiswerk te doen. Ja, hartstikke mooi. Trouwens, want jou hebben sign van je hebt een mooie tijd hier in Friesland, die 2 of 3 jaar hier dat je hier wennen hebt. Ja. Ga je nog even zien, want je hier een wenborkerij en pleets. Nog even zien, hoe het erbij loopt? Ja, de bomen zijn erg gegroeid. Mijn vrouw heeft, toen ze zwanger was van de eerste zoon, heeft ze met behulp van Staatsbosbeheer allemaal bomen geplant. Dat was in 1979. En dat is inmiddels een behoorlijk bos geworden. Een enorm bos. Wat je van de A7 kan zien, ja. Hartstikke mooi. De pilot van de Smeerlappen, die gaat in november in première. Want het wordt echt een grote film worden, hè? Echt een grote Nederlandse film. Wordt gepresenteerd. Dus er wordt een pilot gemaakt en die wordt in november groot gepresenteerd op het filmfestival hier in Friesland. Ja. En kunnen we jou variëteit nog ergens in Friesland zien? Ja, ik speel Bloedverwanten, theaterproductie. Ze hebben 4 karakters uit de televisieserie Bloedverwanten genomen. En daar heeft de schrijver, die ook de serie heeft geschreven, heeft daar een toneelstuk over geschreven. Dat heet Vergetelheid. En dat gaat in het hele land. Dat gaan we in het hele land spelen. Dat beginnen we in september mee. En dat komen dus ook in de theaters zoals Leeuwarden, Sneek en Drachten. Komen we ook in Friesland. Hartstikke mooi. En Aaisieken, weet je wat dat is? Aaisieken? Nee. Nee? Gaan we het nu over hebben. Okay. Kievitseieren zoeken. Want misschien zorgen we ze nooit weer in het veld. De ijziekers die het hopen en bidden dat ze takken hier het loon weer in kunnen om te zieken. Maar daarvoor is wel de helft van de provincie nodig. Sterker nog, die is onmisbaar. In ons regen oer Maatske Grijden joert de ziektocht van deputaire Johannes Kramer. Maart. Het lucht krijgt weer kleur. Het loon luidt de longen in naar Nijlibben. Je moezenpleeg of hazenpest die dat keren kan. Het viel erop. Maar net voor de ijzieker. Die met zijn pet onder de kapstok en de hand thuis houden. Hoe veelt dat voor het veld? Is het feest voor de vogels? Of wordt er in stilte goeld in de graaide? Je zullen als bestuurder maar vertiezen zitten in de netten van de natuurmensen. De boeren, de ijziekers, de activisten. Want het ijziekjen, dat is religie. De heilige profetie van de fundi, het symbool van achterlijkheid voor de anti. Om daar een uitwaaien te zieken, moet je misschien zelfs een veldman wezen. Wanneer heb jij jouw laatste leerpaai van? Ik heb er nooit een leerpaai van. Ik ken het ijziekje. Hoe ken dat? Ja, dat zit net in me. Ik hou van visje, maar ik ben geen ijzieker. Zonder provincie geen uitkomst in de ijziekerskwestie. Want het is de provincie die elke keer een ontheffing verleent op het landelijke ijziekersverbod. Die ontheffing mag nou van de Rie van Steert, de hoogste rechtsinstantie, net meer jong worden. Wil de traditie redden worden, dan moet dus de provincie ondertonen dat het ijzieken geen kweer kan. Had dat komst van slagje? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat wij met de uitspraak van de Rie van Steert een
een traject hebben wat we Delgien kennen om aan te gaan dat we maar de leefgebiedenbenadering, ik hier in Friesland bij Steert binnen, om de gunstige staat van instandhouding van de liep overeind te houden. En ik vind dat we in de laatste cijfers zeggen dat er een stabilisatie is van het lieppetal en van de gruitvogels. En dat zelfs in 2014 het zelfs wat omheen ging is. Dus ik denk dat we dus die ontheffing van Takamir weer gewoon verliezen kunnen. Blijft de vraag waarom bekroorde de provincie om het ijsziekje? Misschien wel in de tijdsgeest in. Ik denk dat als wij net meer ijsziekje kennen, dat dan een heel soort nooizwaardigers ermee ophalen zullen. En dat daar toch de bescherming van de nesten op het moment dat er pieken er binnen ik ophoudt. En dan denk ik dat het net goed gaat. Maar is dat toch net een uitsterrend verhaal? Geven we net gewoon in de tijdsgeest in? Nee, dat denk ik net. Ik denk dat het Sjenlit, dat alle inspanningen die wij plegen, tegeren met de volgewachten en de nooizwaardigers, dat de trend van stadige delgong de oude jaren stabiliseert en mogelijk ook wat de goede kant op gaat. Dus uw werk docht vertutten. Als we er nou mee ophouden zo'n, gaat het aansnier lieke min als in alle andere provincies. En dat maken we dus pervers net doen. En zo wordt de deputaire dwongen om positie te kiezen in dit strijdperk. Waarom zei je net tegen die ijsziekers van jongens, laat die eigen gewoon lezen, dat maakt het voor u als provincie volle makkelijker om dit hele systeem te redden? Ja, maar wij zitten hier net om het voor u makkelijker te maken. Het gaat u om het behoud van de gruitvogel en de liep van Friesland. Daar ben wij voor. En dan je het ijsziekje gewoon bij? Daar je het wat mij onbelangrijk, het ijsziekje gewoon bij. Het is verkiezingstijd in de provincie, maar door het ijsziekje blijft het stil. Is de riappel misschien te heet voor de politici? In Friesland wordt ijszacht, in de andere provincies net, maar in de andere provincies gaat de gruitvogel staan lieke hut of misschien nog wel hudder naar onderen. Ik hoop dat daarmee ik de kritiek verstommen zal. Is het leuk om minister van ijsziekerij te wezen? Het is een eretitel, minister van ijsziekten, zat jou dat nemen van mij. Het loslitten van band, dat is het haatthema in het nijste theaterstuk Thuisfront. Wat batter maar de orders als een band kiest voor een militaire carrière en als een soldaat ook nog in een oorlogssituatie te lonen komt. We beschermen, wij doen de lieve, best op de mogelijkheden. Ik zucht niet, dus ik kan niet meer rondgaan. Ik hoor het. Nog maar een berichtje sturen. Kist, alsjeblieft, even wat jij wil weten. Dit mag ophouden. Ja, een fragment van Thuisfront, van theater. Is van een pad dus baseren op het verhaal van Dij en die zoon Matten. We zeggen niet kijk dus een fragment van orders hoe die omgingen met een oorslag. Had die zoon ook wel eens blutsen was bij een oorslag? Ja. Bij deze oorslag die je spelen wordt, daar wie hij bij. Het is eigenlijk alles wat in het stuk voorkomt. Nou, Nienke speelt mij dan, maar dat is eigenlijk ook op waarheid gericht. En dan, zoals ik dit stukje, dat het een hele heftige moment is. Dan komen er 2 jongens om. En dan is de Maarten Hendrik, die is er ook bij betrokken. Die zit zelf op de benedenverdieping en die jongens op de bovenverdieping. Hij moet er dan ook al heel gauw heen om apparatuur erbij te halen. En dat is een friendly fire. Dus het is een wie in Afghanistan? Wie in Afghanistan, ja. In Derenwoed. Het weer een lidskamp. En het weer een hele angstige situatie, omdat het friendly fire weer. Er kwam dus van eigen vuur en ze wisten niet uit waar het kwam. Ze binnen gericht natuurlijk op hun vijand en dan weten ze waar ze zitten. En dan komt er van de andere kant mooi grut geskut, wat eigenlijk de Afghanen niet hebben. Dus het is, er binnen jongens bij wist, die hele grutte, sterke jongens die erop om zijn mem. Dat het een hele angstige, spookachtige gebeuren is. En deze scène begint nog voor het maar dat ik een heel heftig moment uit de uitzending werd hij op dat moment ik niet op praten kon. Hè. Pas na de tijd krijg je de details, maar wel dat je weet dat het een oorslag geweest is. Ja, maar het theaterstuk gaat vooral over de relatie tussen de ouders en de band. Maar hoe ga je daar als ouders mee om? Nou, hoe ga je ermee om? Je komt in de situatie, hè? Het gebeurt je. Je jongen woont in het leger en ja, ik begint maar dat ik niet tekenen wil, omdat ik niet wil dat hij in het leger gaat. En dan zei het ervan. Jou wie het zin? Ik wie het zin, maar ik ben niet een activist, maar ik moet gewoon, ik hou het op mijn been passen en dan wil ik niet dat hij naar het leger gaat. Want hij wie vrij jong nog, toch? Doet hij het leger? Zoontje hier. En toen staat er oké met hem dan. Oké, dus in het stuk, Nienke, die speelt dat ook heel mooi. Dan opluchting, maar dan staat er, dan wacht ik dat ik 18 ben. En dan teken ik zelf. En toen heb ik op een gegeven moment wat tekenen, want ja, ik denk dat hij dat dan beslist wil. Maar
Ik heb het altijd wel heel erg moeilijk vond om... dan gaat er dus het leger in. En dan komen er dus 2 uitzendingen achterbij. Ja. Dit zei je trouwens zelf, derde oer. Hoe ziet het in het leger in het Boeteloon? Toen ik soms een heel week een keuze maakte, ik ging naar Defensie daar. En Defensie die joeg mij de mogelijkheid om te ontplooien dat iets wat ik me heel erg goed in vielde. Ja, en ik waardeer daarin. Ik werd uitdaagd. Maar je weet niet wat het gevaar is. Hè. Ja, dat dan nooit veel, dus hoe kun je dat van tevoren weten? Dat is haast niet te bevatten, hoe het er is. Hè. Op het moment dat er een auto vol met burgers de lucht vliegt en toch een bermbom, hè, die eigenlijk voor jou luidt. Maar dat zijn eigenlijk burgerslachtoffers maar bij hen. Ja, dat kan je wel eens vertellen, maar als je het zelf niet zien hebben, dan kan je er helemaal geen beeld bij hebben. Het is niet altijd even makkelijk om te bellen. Nee, want die willen eigenlijk net een volle verhaal van hoe zelf, om ze niet ongerust te maken. Dus even, je ging het luisteren tot hun praten. Nou? Hun praten en zelf ja, nee, zeggen. Ja, want ja, je kan wel wat vertellen, maar ze willen alleen maar ongerust ervan. Ja. Dus ja, wat moet je dan vertellen? Wat heb je dingen? Ja, ik heb een bermbom vond. Of we hebben je het beschieten, of we hebben je een hinderlaag gehad, of we hebben je het oren meestal gebombardeerd. Ik hoop niet dat er orenslachtoffers bevallen binnen. Zulke soort dingen. Hè? Dus daarnaast had ik een beetje in bescherming? Ja, eigenlijk wel een beetje. Ja. Maar je vindt het niet fijn dat je hoe je zit of moeilijke vragen stelt. Waar je eigenlijk geen antwoord op jou mooie of kennen. Dus ja. Nou, je wat ouder bent, is je er beter in. Dat het natuurlijk voor hun ook wel heel erg pittig weer. Ja, heftig verhaal van Matt. Wie heeft trouwens bot verhoor? Dat doet hij weer thuiskaam. Ja, en dat wie ik eigenlijk helemaal verdrukt, zou ik wel zeggen. Toen ik het stik weer zag... Wat hij verdrukt? Nou, dat hij toen heel erg oors wie. Hij wie in het begin heel erg opgevakt. Hij kwam thuis en alles moest militair gaan. Als mensen te laat kwamen, dan zei ze zo niet, ja, wat trein toch wezen? En hij wie echt... Ja, en dat wie ik eigenlijk weer vergeten dat ik het stik zeg. Toen dacht ik, oh ja, zo wie het. Maar toen wie boos had, in zijn ding kwijt, zijn beurs kwijt, de vriendin wie de beurs kwijt. Nou, daar werd ik gewoon boos om. Hij wie gewoon, hij militair maar niks kwijt. Alles moet je bij je hebben. Het moet allemaal veilig wezen. Je moet op tijd komen, want je moet toen afspraken houden. Hij vond de burgerwereld er eerst niks. En dat weer best thuis eerst best wel spannend, want er weer meer bij. En ja, hij zou ik wel even als oudste broer wel een beetje maar opvoeden. En dan had je nog puberbroertjes. En dat is best wel lastig geweest. Maar dat wie ik eigenlijk weer vergeten. Totdat ik het stik zeg, dan dacht ik, ja, dat is zo, want hij is nou wel weer noffelijker weer. Oh, gelukkig. Maar Annette, daar is het stik echt jongen, hè? Ja, ik had verleden eerst jongen, toen dat nog in de try-out fase weer. En ik vond het kwam heel erg aan. En ik vind het inderdaad heel verrassend dat de relatie tussen de ouders en die jongens, dat een beetje dat het hoofdmoot is. En dat je van beide kanten mij leer kennen. Van ja, wat stou ik zei, van ik weet zin, maar ja, en je litte, dat rekte mij heel erg. Er zei een van die memmen die zei dan in de voorstelling, zei van ja, maar daar heb ik dan toch net van grutbracht. En ik denk van ja, dat zit al je gevoelens als ouders in. En dan gaat het, ja, wij weten al, wij wonen als ben ik loslitten worden, dus moest die ben loslitten. Het is in het algemeen loslitten, hè? Maar hiervoor. Ja. Ja. Is het een nieuwsgierig stuk, hè, Dirk? Ja. Is het ook een rol die jou aanspreekt? Nou, ik ben te oud. Ik zou dan een commandant moeten spelen. Of zo. Ja. Maar als ouder bedoel je? Ja. Ouder spelen, ja, zeker. Ik kan me voorstellen dat het best een hele serieuze problematiek is. Het lijkt me verschrikkelijk om, ik ben zelf ook ouder natuurlijk. Ja, maar hoe is het dan om het stik waarom te zien? Op het podium, op de planken? Toen ik het op het podium zeg, ik vond het heel spannend. Want ik dacht, ja, hoe wil je daar zetten? Want ik wist dat ik er echt in kwam. Dat ik gewoon woordelijk mijn woorden binnen. En dan ben je heel benieuwd hoe het in het oer brengt. En Nienke doet dat eigenlijk op mijn manier. En dat is heel fijn. Ik vond het heel spannend. Nienke Heeg, ja. En die doet het echt, want mijn man zei, nou, dat deed ik van, ze liep het een beetje op mij, maar ze speelt het ik echt, maar de gevoel ik. En mijn zoon van zei, en dat vond ik nog het allermooiste van, goh, ik heb nou de emotie van mijn mensen, want
En dat het hij eigenlijk, wat ik al in het stukje zei, daar kon hij hem niet mee bezighouden. Hij moest tegen. Hij kon niet maar mijn emotie bezig zijn. Dus hij kon niet alles vertellen. Nee, Thuisfront is nog te zien. Ontmai over april. Ja. Tiege dank voor je komst naar de studio. Ons 4 maanden dan is het vreed. En dus werd tijd voor Bean Sport. Dan zit je onder andere de trainer van Sportclub Heerenveen, Dwight Lodewegers, aan tafel. Kijken dus, Dirk. Maar goed, dat is pas voor morgen. Vandaag nog een hele gezellige jongen. Dag.